Het begon van de morgen al twijfelachtig. Op het station van Ljouwert zouden vanuit alle hoeken van de provincie politiemeesten aankomen voor een protestkuier naar het politiebureau van Ljouwert. Wij blowen ze. Wat zeg je? Ja, ik neem aan dat ze op eigen gelegenheid zijn gegaan en dan gaan wij zelf maar terug naar het bureau. Als deze trein niks aan mensen oplevert, dan gaan wij terug naar het bureau en dan vervolgen wij onze actie. In steed van de verwachte 30 komen er maar een handvol op het station opdraven. Opkomst is net zo groot, hè? Nee, de communicatie weer net helemaal goed, denk ik. Want we wisten niet, ik had het op de radio dat we hierheen konden. Dus ben we hierheen gegaan. Maar het is nog echt nodig? Ja, dit is echt nodig, ja. Als je zorgt wat ze van plan zijn, dan wordt er aardig snel in pensioending, levensloop en noem maar op. En dat willen wij al net. Dat gaan we toch geen wel verzinnen. En dan moet je alles weer oppakken. Dat mag eigenlijk net. Op het politiebureau van Ljouwert hetzelfde beeld. 50 man, net meer. En dat voor een provinciale bijeenkomst. Hoe is het om actie te vieren? Dat ben je eigenlijk net zo gewend, hè? Nee, dat zit ik net in het bloed. Hè. We zijn politiemensen, we zijn loyaal aan het gezag en aan de wet. Dus ja, uiteindelijk doen we het net graag. Maar uiteindelijk, maar minister, dan mag het wel. Ik heb er wel twee verklaringen voor. Politiemensen zijn heel erg getrouw en die zijn loyaal. Die willen echt burgers helpen met de veiligheid. Dus actie voeren vinden ze eigenlijk maar niks. En het andere is dat er vanavond een voetbalwedstrijd Heerenveen-Ajax is. En er zijn al heel veel mensen naar weggetrokken. En die veiligheid moet ook op orde zijn en daar zijn wij natuurlijk ook voor. Een akkoord liep het 4 voet en de politie is er daarom aan het berieden op huddere acties. En ik hoor graag van jullie of jullie actie blijven voeren of niet.